live shit. Ik herinner me die tijd nog, had de wijze niet te pacht. Was nog klein, gelukkig zijn is hoe ik overleven dacht. Groeide op de vinger, onverwachte klappen op een dag. Toen de dokter me vertelde dat ik epilepsie had. Shit, vanaf dat moment veranderde alles in mijn leven. Verschillende banen verloren door dezelfde reden. Niet op tijd aanwezig, het is best vernederend. Als je onderweg met je bek klapt op de straattegel, dan lig je daar te shaken, bijna onderkoeld. Begrijp van mij, probeer je uit te leggen hoe het voelt. Ik val bewusteloos, ik voel me niet meer goed. Ik heb geen controle meer over de dingen die ik doe. Wanneer ik wakker word, kijk ik in de spiegel, overal zie ik bloed. Overal verwondingen op mijn bek, dit is wat het met me doet. Noem me een gek, mijn bloed spetters op mijn smoel. Fuck it, je weet niet hoe ik me voel. Epilepsie is een ziekte, ja, waar ik onder lijd. Probeer het te vermijden, nu probeer ik te begrijpen. Hoe mijn lichaam reageert, maar niet op medicijnen. Het beste voor mezelf is vooral het rustig blijven. Perfect, ga maar in, yeah.